Bruggelenkamp in de Westreen bestaat 50 jaar. En het personeel docht er alles aan om dat met de bewoners te vieren. Want Bruggelenkamp is net zomaar een verzorgingshuis. Het is gewoon die eigen gereidheid. En Bruggelenkamp, en hier komen mensen binnen, dan maar gewoon. En verder niet, toch? Af? Nou, wat ik denk dat het voornamelijk is, de mensen en de omjouwing, wat het werkzaam mooi maakt. Ja. Ik zei wel eens van, kreativ maakt het net vol uit was, daar is dwars, maar als de juiste mensen om je heen haast, fijne mensen, fijne collega's, maar ook de bewoners vooral. Ja. Dat maakt het de dag altijd wel dat het, ik ga altijd naar huis dat ik een fijne dag had. Er is wel een stress, maar dat had mijn oren dingen nu te staan. Ja. Ik ben hier in een dag, toen ben ik heel thuis. Je moet dit ook bij aan, hè? Wat je altijd op een kamer zetten blijven. De mensen komen net bij jou, hè? Een van de feestelijke dingen die te organiseren binnen is een optreden van Willeke Alberti van het hele huis. Die zijn van, ja, wat vinden onze bewoners mooi? Hey? En dat is Willeke natuurlijk. Dat weten we natuurlijk omdat we een hele grote first on hebben van ouderen natuurlijk. En wie weten gewoon, dit is gewoon een hele mooie meeske. En dat hebben ze mensen kan ik wel verzinnen natuurlijk. Ja. Deze optredens, daar word ik blij van en daar kijk ik naar uit. En dat doet me goed om dus alle sores die we natuurlijk allemaal wel eens hebben, dan word ik weer blij en dankbaar. Ik heb er een boek maken met verhalen over 50 jaar Bruggelenkamp. Ik vind, er gebeurt zo'n protte altijd, dus ik dacht van dit maar vers lezen. Want waar weer er aan het midden, dan lijkt het in ieder geval dit vast. En dan kan het in archieven en wie ben je gewoon trots op. En dat we meestal dit boek een keertje hiernaar. We hebben vanmiddag hebben we de woordhandiging natuurlijk. En daarna ben ze echt te keep. Echt mooi om te zien, de overhandigingen van het boek, dat doet Johannes van Kamen vanmiddag. Je houdt het eerste boek aan Cor Siebesma, maar ook aan vrouw Stienstra. Dat is ook fijn dat vrouw Stienstra haar man vroeger ook de hulp nou bij betrokken was om hier een verzorgingshuis in de Westreen te krijgen. Ja, die dus dat is voor haar ook een fijn moment dat je nou dit boek van 50 jaar Bruggelenkamp in ontvangst neemt met mij. Geert de Vries staat ook in het boek. En daar is er best grutskop. Ja, nou, kijk nou wat zien laten aan de familie, hè? Ja,